Heel veel mensen, als ze wel eens een schep in de grond doen, dan rammen ze met hun schouders erin. Alleen dan sloop je je eigen lichaam. Een goede tuinierder, die maakt gebruik van zijn eigen gewicht met het in de grond duwen van de schep. En dat staat ook eigenlijk voor analogie voor hoe wij met de natuur en met de landbouw omgaan. Dus als jij bijvoorbeeld aan het duwen en trekken bent aan die natuur om te zorgen dat die voedsel produceert, dan kost het heel veel energie, net zoals als je die schep in die grond ramt met je knie. Tussendoor sloop je je eigen lichaam of sloop je de natuur. We zijn hier op Utopia-eiland en hier heb ik een project aangelegd en gecureerd waarbij we in 3 landschappen laten zien hoe we ecosystemen kunnen herstellen door middel van gezonde voedsel verbouwen. En dat doen we aan de oostkant met een heel mooi schoolplein, wat staat voor stedelijk gebied. En het vraagstuk hoe kunnen we onze jeugd opleiden met het gedachte van herstel. In het midden hebben we een recreatiegebied, dat staat voor het verwevingsgebied van de stad naar het platteland. En daar laten we een recreatief voedselbos zien. Waar we nu zitten, dat is het westkant van het eiland. Dat is het ecoforestry perceel en daar hebben we echt een productiesysteem waarbij we bomen combineren met akkerbouw of veeteelt. En daar ook heel veel leren om het ook toe te gaan passen op projecten die we ook doen voor boeren bijvoorbeeld. Natuurherstel zie je op Utopia-eiland terug omdat we als eerste rekening gehouden hebben met de huidige biodiversiteit die we hadden. We hebben het geluk dat er al een bever zit, we hebben heel veel wilde bijen. We hebben ook een ongelooflijke diversiteit aan insecten en aan vogels. We hebben dus eerst gekeken van hoe kunnen we zorgen dat wat we hier aan ingrepen doen, dat we in ieder geval die biotoop behouden voor die dieren. En daarbij hebben we het zo gedaan dat we wat we herplanten juist toevoegen aan de biodiversiteit van het eiland. Dus we hebben veel meer bomen geplant die veel langer levensduur hebben dan wilgen bijvoorbeeld. We hebben ook gezorgd dat in de gelaagdheid van het ecosysteem er veel meer diversiteit komt, want hiervoor heb je alleen maar brandnetels. En brandnetels ja, die zijn natuurlijk wel leuk voor een aantal vlinders bijvoorbeeld of bepaalde insecten. Maar als je er te veel van hebt, is het ook een beetje monocultuur. Dus dat zijn eigenlijk allemaal manieren hoe je kunt kijken naar hoe je dat herstel toepast. Eerst door het behoud en vervolgens hoe gaan we nou door ons beheer en ons gedrag of nieuwe ingrepen zorgen dat er dus meer rijkdom kan ontstaan op die plek. Het resultaat van de boer is dat hij dus heel veel vertrouwen krijgt en ziet dat de natuur zijn bedrijf meer gaat dragen. En dat weer het plezier terugkomt in het werk en het genieten van het land. Waarbij je ook ziet dat de producten lekker en gezond zijn en dat ook je zorgen afnemen. Omdat je dus niet afhankelijk bent meer van grote financiële investeringen om je bedrijf draaiende te houden. Het is echt, de natuur draagt je bedrijf. En door mee te wegen met het ritmes van de natuur en ook van de gewassen en bijvoorbeeld de dieren die je houdt, is het veel meer in harmonie. De rode draad in mijn werk blijft in die zin heel simpel. Van hoe kun je nou zorgen dat we laten zien en tonen dat ecosysteemherstel mogelijk is. En ook dat we ons gaan afvragen, zijn we nou onderdeel van die natuur of niet? En als je gaat kijken als we onderdeel van zijn, dan ga ik wel eens nadenken over het vraagstuk en over de oplossingen. Wat ik nou zo mooi vind is dat in die rode draad van mijn projecten is dat je iets begint. Of het nou voor de stad is of voor een boer of voor een recreatiegebied. En uiteindelijk gaat dat leven. Dus het begint pas als je het aangeplant hebt. Kijk, met Utopia-eiland zijn we natuurlijk op ons eigen eilandje bezig. En daar bleven we allesbehalve op blijven zitten. Het liefst willen we dat al die bezoekers, al die mensen die hier ook trainen, meekrijgen en hopelijk ook een aha-momentje hebben waardoor ze zeggen, hey, dit ga ik ook zelf doen in mijn eigen omgeving, op mijn eigen bedrijf of in mijn eigen buurtpark. En dat is onze grote droom. Het is niet het succes dat het project hier voor eeuwig bestaat. Het zou natuurlijk mooi zijn als dit voor 100 jaren zou mogen blijven staan. Maar het echte succes zit in het feit dat mensen echt ons na gaan doen. En dat wat wij achterlaten is dat gewoon een hele nieuwe gemeenschap gaat ontstaan is in de stad van Almere en ook andere steden. Van burgers tot professionals die betrokken zijn bij, gevoel hebben voor en ook zorg dragen voor de ontwikkeling en het behouden van een gezond ecosysteem voor de stad en de mens. Uiteindelijk gaat het erom dat we met elkaar in onze eigen directe omgeving weer ecosystemen laten floreren en daar zelf heel erg lekker en gezond voedsel van af kunnen halen.